Correct voor 5 kwam de oud-president van Amerika aan in Achlem. Verzeld maar een soort beveiliging. Om 4:15 is het dan zo 4. It's a great honor for me to introduce you, Mr. President, ladies and gentlemen, Bill Clinton. Thank you. Thank you very much. Thank you. Clinton praat onder andere over de economische en militaire gearwerking die er is tussen Amerika en Nederland. Ze neemt de oorlog in Bosnië en het nog maar correct arresteren van Mladic. Het winnen net al in de serieuze zaken, er wie ik tijd voor een grapje en dat hier alles te krijgen maakt minder waar. I would say the solidarity thing to do is to let you come in out of the rain. Vraag is wel wat de Achlemers ervan vonden. Is dit een mooi te worden om in de Rijn te wachten? Jazeker. Ja? Ja, zeker. Dit beleven we net alle dagen, nou? Nee. Nee.